Waar win je met wanden? Ik ben correct thuis. Wat had je? Ik ben correct thuis. Aha. Ben je niet weg? Nou, ik ga even bij mijn dochter in Leeuwarden, want een van de band die wil graag nog wat aan de wand hebben. Dan kunnen ze wat moois ophangen. En die al opraden, dan ga ik het even waarderen. Pakers even niet spier van de band en de pakers. Ja, maar ik had het in de bouwwijk en dan help ik die band nog. Maar ja, net meer het zware werk, hè? Nee. Van ben je van Friesland? Ja, we zijn van hier. Oh, ben je van hier? Ja, we zijn even op een struin. Je bent even op een struin. Maar is die net prachtig? Maar je zei het vroeger wie het beter in de bouw. Ja, als je die jongens die gaan geen plezier meer in hun werk, dat vind ik zo jammer. Maar ik moet me zeggen, ze gaan alles uitlaten daar, jongen. ZZP'ers, die jongens die ja, nou, van per cent naar het werk. Oh ja, nou zie je ook de auto wordt tegen. Uw auto bedoel je? Ja, ik doe net zo, hè. Nee, nou, dat ga ik even niet in. Maar je zei ze de lol er al in de Van bouw. die jongens, ik vind het schande dat het al hier wat minder worden is. Die jongens hebben geen plezier meer in hun werk. Wij zien dat nou wel. Nou, niet meer. Alles is... Ja, jongen, alles gaat gewoon banen. Ja, nou, ik denk dat we moeilijk bedoelen, maar die houdt dan niks. Hè? Tijd na tijd. Juist weer een vrolijk gevoel, ik ben daar in Sjoena. Je sjoest hier naar een vogel. Alles is kapot maken. Net een blomke meer. Zo, je vraagt wat je al in een blom, ja hier. Doet wij van die jongens in, hè, hier een veertje, hè, dan weet maas vast squallen. Dan gaan we eerst naar het veld in het ijsziekje en het wie al heel lawaai. Vogels, niks meer. Het is al hier, het maakt al hier, het draait al hier om het geld. Denk ik. Ja, ik zie net dat het wel goed komt, ja. We moeten maar gewoon terug. Hè? Je merkt toch?